We hadden een interessant interview met Jean de Boer. Hij is directeur van het Centraal Bureau voor de Statistiek op Curaçao. En we spraken hem over de publieke opiniepeiling die het CBS is begonnen over de geopolitieke situatie in Venezuela. Het doel daarvan is om inzicht te krijgen in hoe de inwoners van Curaçao deze situatie ervaren en of ze zich goed geïnformeerd en voorbereid voelen. Waarom het CBS dit onderzoek is begonnen en wat het doel daarvan is, dat vroegen we allemaal aan Jean de Boer. Meneer de Boer, het Centraal Bureau voor de Statistiek op Curaçao heeft een publieke opiniepeiling opgezet over de geopolitieke situatie in Venezuela. Dat klinkt interessant. Waarom en wat is het precies? Nou, wij hebben gedacht dat het sinds dit al een tijdje speelt en wij al met de gedachte speelden om bepaalde sentimentenonderzoeken uit te zetten. Uiteraard niet wetenschappelijk, maar indicatief, hebben we besloten om dit onderwerp ook te tackelen. Ja. Dus vandaar dat we dit hebben uitgezet. Het is een onderwerp waar heel veel mensen over praten, maar waarvan volgens mij sommige mensen het ook moeilijk vinden om precies hun mening op te baseren. Klopt dat, denkt u? Zou kunnen. Ik denk, dat moeten we nu onderzoeken. we moeten dat onderzoeken of het moeilijk is. We hebben in ieder geval gezorgd dat de vraagstelling zo neutraal mogelijk is. Dat je niet dus de indicatie krijgt van dat er partij wordt gekozen. Nee. Maar we hebben gezorgd dat de vraagstelling zo neutraal mogelijk is. Laten we kijken wat het wordt. Want we speelden al een tijdje met het idee om meer sentimentenonderzoeken te gaan uitzetten. Om te voelen hoe mensen denken over bepaalde onderwerpen. We zijn al vorig jaar mee begonnen. Tijdens de carnavalperiode hebben we in samenwerking met AMAC in het festivalcenter hebben we ook zo'n onderzoek uitgezet, zo'n opiniepeiling. Hebben we uitgezet om te kijken van hoe mensen omgaan met carnaval en hun besteding ten opzichte van carnaval. En we hopen als dit soort onderzoeken toch goed lopen, om dit soort onderzoeken vaker te doen. Leuk. En wat gebeurt er met de resultaten? Nou, resultaten in ieder geval proberen we ook te publiceren. Nou, zoals ik al zei, het is geen wetenschappelijk onderzoek. Het is gebaseerd op respondenten. Dus het aantal respondenten, daarover maken we wat grafieken of brengen we wat tabellen uit. En dat publiceren we inderdaad. En dat is voor iedereen toegankelijk. Leuk. En het is in 4 talen. Het is in het papiaments Nederlands, Engels en Spaans. Om het zo toegankelijk mogelijk te houden. Correct, ja. En mensen kunnen zelf de enquête invullen. Hoe kunnen ze bij die enquête komen? Nou, ik heb begrepen dat er via onze Facebook page er een link bestaat. Dat mensen dus een link kunnen gebruiken. Ik dacht dat het ook via sms gepusht zou worden. Oké. Dus in principe heb ik begrepen dat het via social media in ieder geval toegankelijk is. Ja, ik heb het al gezien. Als je naar de Facebookpagina gaat van CBS, dan kun je het in ieder geval zien en dan kun je het gewoon invullen. Ja. Interessant en ik ben benieuwd wat eruit komt. Hoe lang loopt de enquête, weet u dat? Nou, we hebben besloten om het in ieder geval nog een week te laten staan. We hebben nu iets van 500 respondenten. Oh, mooi. Dus laten we hopen dat het in ieder geval substantieel genoeg is om iets te zeggen. Interessant en bedankt.